ziet er niet uit. Het is stervenskoud vandaag. 1 graad boven nul. Maar we zijn onderweg naar het Century Velodrome in Rode om een nummertje op te halen voor de Drenthe 200. Maar dan de 100 kilometer. De Drenthe 200. Met afstand de zwaarste mountainbike marathon van Nederland. En misschien wel de Benelux. Je start om 6 uur 's ochtends in het donker om 200 kilometer lang over single tracks en de meest slechte modderpaden die je kunt bedenken te fietsen. In het midden van de winter. Een uitputtingsslag voor je geest, je fysiek en je fiets. Maar echt hoor. 2 keer eerder startte ik deze uitdaging. 1 keer in de lockdown terwijl het evenement gecanceld was en ik deed er meer dan 9,5 uur over. En 1 keer lag ik er al na 100 kilometer uit met gebroken moraal. Maar dit jaar is alles anders. Want er is een 100 kilometer versie van de Drenthe 200. Wel de lusten, niet de lasten. En voor mij in mijn opbouw naar het nieuwe seizoen is dit eigenlijk een perfecte prikkel. Een stevige rit over die 100 kilometer ga je ook gewoon 4 uur doen. Maar niet de complete week bijkomen. Nou, voor deze gravelprof leek mij dit een prachtig idee. De Drenthe 100 heeft in zijn eerste jaar nog geen echt podium. Maar er is een uitslag, dus in mijn hoofd is het gewoon een wedstrijd. De Trakka is ook officieel geen wedstrijd. En als je die wint, dan ben je ook gewoon de grootste gravelaar van de wereld. Dus de Drenthe 100 is voor mij even belangrijk als de Trakka. Zo, nou voordat we iets anders doen. Ja. Tamelijk belangrijk. De remblokken. Hallo! Kijk, daar heb je douwen. Hallo! Welk nummer heb je douwen? 839. Dus ik doe de korte afstand. Wel een beetje beter. Ja, wel een beetje baby toch? 839. Ja, daar valt heel wat over te zeggen. Ik heb wel medelijden met de mensen die de 200 doen. 100 kilometer is ook gewoon 4 uur. We hebben het wel over de allerzwaarste mountainbike marathon van Nederland. Ook de 100 kilometer gaat loodzwaar worden. Het wordt ploeteren. Het wordt afzien. Het wordt kruipen. Maar ik moet nog heel veel voorbereiden, joh. Het is nog... Yo, nou ja, deze dag neemt een hele andere wending. Mijn fiets ging stuk op het laatste moment. Hydraulisch lek in de remkabels. Dus ik ben nu midden in de avond, het is al best laat, mijn reservefiets in elkaar aan het zetten. Het is een beetje, ik ga weg bij Canyon. En het is een beetje de vloek van dat ik wegga. Haha, jij gaat weg, dan zorgen we ervoor dat je in de laatste week dat je gesponsord wordt door Canyon je fiets kapot gaat. Nou, daar kan niemand wat aan doen. Hij doet het. Inclusief rode ketting. Godsamme. Het zal het er maar mee moeten doen. De start was om 8:30, maar ik had besloten alles op de fiets te doen. Dus het was voor mij 25 kilometer fietsen naar de start in Norg. En dat betekende ook gewoon om 6:15 vertrekken. Met de lampjes op. Goedemorgen, oké, update. Het was nogal gedoe, maar de fiets doet het. Ik was alleen te vergeten mijn krenk vast te zetten. Dus ik ben tamelijk laat. En typisch Drenthe 200 weer, hè. Gewoon regen. Het is hartstikke nat. Ik heb er zin in, best wel haast. Ik heb een nieuw doel voor volgend jaar. Ik wil alle wedstrijden die ik fiets met een goed gevoel afsluiten. Hoe dat er precies uitziet, dat ga je zien in een video die daar gewoon compleet over gaat. Dat gaat we niet nu bespreken, maar ik moest en zal een positieve mindset hebben. En zo stond ik warempel helemaal vooraan. 400 man aan de start van de Drenthe 100. 400 man die, ja, hoe gaan we dat op een goede manier zeggen? Het niet aandurfde de 200 kilometer te doen. Die mogen achter de motoren aan zo. Ja. Dat is duidelijk, hè? Alright, zet hem op. We vertrekken geneutraliseerd achter de motoren. Het is gewoon weer hartstikke echt. En binnen 400 meter draaien we de eerste gravelstrook op. En het is direct bal.
één keertje versneld. Huppatee. In het begin, en ja, ik moet heel eerlijk zeggen, er waren vrijwel direct na een paar moeilijke modderpassages nog maar 2 jongens in mijn wiel. Dat was Karsten Heijma. De Drenthe 100 die kent heel veel vergelijkenissen eigenlijk met de Gravel 150. Best wel veel dezelfde soort paden, maar met meer single track. Een soort gekke mix tussen een gravelwedstrijd en een mountainbike-wedstrijd. In mijn hoofd is de gravelbike altijd beter. Ook al ben je minder technisch op de single tracks. Maar je kan heel veel goed maken op de lange rechte stukken rechtdoor. En gewoon op snelheid, op aerodynamica. Maar niet iedereen deelt die mening. Maar ik ben natuurlijk gewoon op de gravelbike. Net zoals de rest van de kopgroep. Dat zegt nog best wel genoeg. Nou, de eerste echte strook. Komt-ie aan. Zoals u weet, de Drenthe 200, het parcours ligt nooit goed. Er zijn eigenlijk alleen maar slechte jaren. Er zijn nooit goede jaren geweest waarbij het parcours heel goed lag. Nou, misschien op 1 keer vorst na. Maar voor een slecht jaar was dit een goed jaar. De eerste gravelstroken waren best lang, een kilometer of 4. En nou, uiteindelijk komen er 2 jongens aansluiten. Lars van Ark en een andere man op een mountainbike. Waar ik de naam even van ben vergeten. En je ging rustig aan doen, toch? En we zijn weg met een groep van 5. En ik denk dat dit gewoon de selectie was. Ik keek achterom, maar er was helemaal niemand meer achter. Dus dit ging het wedstrijdje zijn. Dit is een eerste editie, dus het niveau ligt niet super hoog. Dus ja, dan rijd ik een keer en gewoon helemaal vooraan. Dat is toch ook gaaf? Helemaal voor in de wedstrijd. Hoi! Woe! Ah, mooi man, aangenaam. Even kijken wie is dat, maar is het doorgestuurd en de camera opgepakt. Ik kan er maar één wezen. En we kwamen bij het eerste pijnpunt. Dat zijn de single tracks bij Assen, de Bachelhuizen. En nou ja, ik kon niet volgen op de single tracks. Ik ben niet technisch genoeg, ik ken de trails niet. Lars kan veel beter sturen dan ik. Nou, de man op de mountainbike die kon ook niet volgen. Maar die reed op een foelie en ik merkte dat hij best wel bang was in de bochten. En ik wou er eigenlijk heel graag langs. Kan niet op single tracks, dus je moet wachten en je moet wachten. En toen opeens was er een gat van, nou, ik denk 30, 40 seconden. En ik wou niet na 15 kilometer al gelost zijn en de rest van de wedstrijd in mijn eentje fietsen. Dus ik heb dat gat even heel hard moeten dichten. Ik keek daarna ook achterom en de man met de mountainbike was verdwenen. Dus ja, op de gravelbike kan je ook gewoon harder op asfalt dan op een mountainbike. Dus ik denk dat dat het ook een beetje was. Wacht op mij! En na een technische modder slash geluidswal klim slash cyclocross afdaling. Ja jongens, welkom bij de Drenthe 100. Zat ik weer in de groep. Toen konden we eigenlijk ook een beetje temporiseren. Toen hebben we geaccepteerd dat we met z'n drieën waren en hebben we er eigenlijk best wel lang ook gewoon een tempo groepsrit van gemaakt. Live vanuit de kopgroep van de Drenthe 100. Live vanuit de kopgroep. Prachtige route. Genieten. Het heeft ook niet heel veel zin om elkaar de hele tijd direct af te gaan rijden. Dus we hebben ook gewoon een stuk samengewerkt. Lars van Ark had ook een leegloper, een lekker band. En nou, daar hebben we even op gewacht bij het eerste foodpoint in een schuur. Dat is het leuke van de Drenthe 100. Ja, je hebt 4 voedingszones in die 200 kilometer, 2 in bij de 100. En dat zijn gewoon boerderijen. Daar rij je de schuur in. En daar staat dan je sportdrank en je boterham en krentenbol gegeten. Het is gewoon Drentse gastvrijheid in een wedstrijd. Nou, beste maar weer.
Daarna geprobeerd zoveel mogelijk de single tracks op kop te rijden, zodat ik het tempo kon bepalen. Want als Lars of Karst op kop ging rijden, dan kon ik niet heel erg goed volgen. En we hebben een heel stuk, ik kreeg een super mooi stuk single tracks bij Gieten. Lekker man. Die heb ik al, denk ik, 20 keer gereden in mijn leven. Dus die kende ik ook goed. En dan kon ik best wel gewoon steady mooi doorheen. Het tempo zat er de hele tijd wel echt goed in. We reden best wel goed. Ik voelde me ook echt bijzonder goed. Heel erg goed gelet op mijn eten. 90 gram koolhydraten, 100 gram koolhydraten per uur. Hoppatee! Voor dit stuk in het seizoen, hè, nog zo vroeg in het seizoen. Het is eigenlijk nog geen tijd waar ik bezig ben met de wedstrijden. Ik heb nog weinig intensiteit getraind. Ook nog niet gigantisch veel omvang. Het voelde al gewoon allemaal super. Ja, super. We rijden rustig door. Lars, die leegloper van Lars, die bleef hem problemen geven. Dus die was op een gegeven moment weg. Karst en ik hebben nog besloten om even te wachten. Maar hij bleef zo lang weg dat we maar door zijn gereden. En een stuk na Gieten keken we naar achter. Bij de tweede waterstopboerderij. En wie kwam daar aan fietsen? Lars. Hey Bart, heb je remblokjes? Nee. Nou, voor is weg, maar ik denk wel dat ik het red. Dus we waren weer met z'n drieën. En toen begon het eigenlijk bij iedereen wel een beetje pijn te doen. Je bent wel gewoon 4 uur semi-volle bak aan het fietsen. Dus dan werd het een beetje zwaar. En toen was Karst opeens weg. Die is een versnellingje langzamer gaan rijden toen we de finale starten. Ja, en dan bleven Lars van Ark en ik over. En dan zit ik in een hele gekke situatie. Ik fiets nooit een wedstrijd op kop. Ik fiets nooit een cyclo op kop. Dit is extreem uitzonderlijk wat hier aan de hand is. Ik heb 10 keer naar achter gekeken. 10 keer gedacht, er komt vast nog wel iemand van achter. Maar dat gebeurde niet. Dan weet je, als je de laatste 10 kilometer ingaat, dat je waarschijnlijk op het podium gaat finishen. Ja, ik liep het laatste stukje toch wel echt leeg. Ik was in het laatste half uur was voor mij toch even net iets te veel. Maar ik ken het parcours uit mijn hoofd, hè. Ik weet elke strook hier in de buurt. Het is mijn achtertuin, dus ik weet ook hoe alles erbij ligt. En... Oké, de finale. Laatste slechte strook. We komen bij de laatste slechte strook en Lars die rijdt gewoon langzaam weg bij mij. Ik kon gewoon niet volgen. Die jongen die heeft 2 keer lek gereden, die is 2 keer teruggekomen. Hij was de sterkste in de wedstrijd. Ik ging daar ook niet een sprint van winnen. Ik legde me neer bij mijn lot. Nou ja, ik moest eraf op de allerlaatste gravelstrook. Dus dan rij je er 10 meter achter, 20 meter, 30 meter, 40 meter, 50 meter. En dan wint Lars. En dan kom ik gewoon als tweede over de streep in de baby Drenthe 200. Ja, we doen het! Kom eraan, Noah! Lekker bezig! Hier deze 100 kilometers in Drenthe. Klasse en een welverdiend applaus voor de beide mannen. Tweede in de Drenthe 100. Ik moest hier even een video over maken. Sorry jongens, dit moest eventjes. En we zijn dus nu 2025 in. Verwacht de aankomende periode best wel wat video's. Er moeten redelijk wat aankondigingen uit. Het eerste is dus mijn nieuwe fietssponsor en mijn nieuwe ploeg. Nou, ik hoop het heel snel te kunnen vertellen. Achter de schermen druk bezig om het allemaal te finaliseren. Het wordt een heel vet jaar. Ik kijk er gigantisch naar uit. Ik ga erin dus met een andere mindset. We gaan meer verschillende soorten content maken. Dat betekent voor mij ietsje harder werken. Maar ik hoop dat het dan
echt loont. En wil je er misschien voor meezorgen dat dat echt een succes wordt, dan kan je altijd je petje afdoen en dingendoener worden. Voor een kleine bijdrage in de maand steun je mij dan, zodat ik dit soort video's meer kan blijven maken, beter kan blijven maken, verder kan blijven groeien. Jongens, op naar 2025. Op naar een nieuw seizoen Douwe doet dingen. Heel veel zin in. Ja? Wat staat hier? 65? Goed te lezen? Ja? Dat is heel mooi geworden, zeg. Heel rustig. Ja. Zeg je hoi tegen de kijkers? Ik zie geen kijkers.